De fietsenstallingen in Nederland worden steeds groter en er zijn ook steeds meer stallingen. En omdat ze zo groot worden, wordt het voor fietsers niet altijd meer even overzichtelijk. We hebben nu een systeem bedacht en dat hebben we op 3 plekken in Nederland hebben we dat uitgeprobeerd. Onder andere hier in Zutphen. En dat systeem laat je zien waar er nog een vrije plek is in de fietsenstalling. Het biedt ook een groot voordeel voor de beheerder, want die kan ook zien welke fietsen er nou eigenlijk al heel lang staan. En dat zijn weesfietsen of zwerffietsen worden ze wel genoemd. Die zijn eigenlijk gewoon gedumpt door een eigenaar en die moeten gewoon op termijn weg worden gehaald. Nou, de beheerder kan zien welke fiets er weg moet. Nou, die aantallen weesfietsen op een station die verschillen natuurlijk. Studentensteden staan natuurlijk op bekend. Daar staan veel meer fietsen worden daar gedumpt. Maar dat kan oplopen in honderden per stalling. En dat zijn dus plekken die niet gebruikt kunnen worden door mensen die wel netjes hun fiets ophalen. Ik vind sowieso een super stalling. Okay. En het is gratis. Ja, ik vind het wel handig, maar ik kijk er niet zo goed naar, want ik heb altijd dezelfde baan die ik gebruik. Het enige wat ik eigenlijk merk is dat ik eigenlijk altijd wel gewoon plek heb. Het fietsparkeersysteem, dat bestaat eigenlijk uit een soort van sensor, een schakelaartje in de stalling, in het rek. En als je fietsen dan inzet, dan gaat die schakelaar gaat over en dat wordt dan geregistreerd in een computer. En de beheerder die ziet precies op een scherm welke fietsen rekken er in gebruik zijn en welke nog leeg zijn. Reizigers die hun fiets hier langer dan 10 dagen laten staan, die moeten voor de 11e dag €1,20 per dag gaan betalen. En dan de dagen daarna ook €1,20 per dag. Nou, dat is niet een extreem bedrag, maar het is vooral een stimulans om te zorgen dat ze hun fiets op een gegeven moment wel weer ophalen. Nou, vanuit ProRail vinden we deze proef heel veelbelovend. Het is nog wel een korte periode geweest, maar het laat zien dat je per stalling toch al gauw honderden extra fietsplaatsen beschikbaar gaat krijgen voor de reiziger. Nou, dus extra service voor de reiziger, die pakt daardoor ook graag de fiets en de trein. Is goed ook voor de bereikbaarheid van de binnensteden. Ja, iedereen wint erbij.